We trainen 4-6 keer in de week. En elke training door het een 2-3 uur. Dus er zit mooi wat uren in. Dus ik gewoon het opsport zet ik het busje. Het vooroordeel is misschien ook wel, nou, je hoeft maar een krachtpatser te wijzen en dan scoor je wat aan die gewichten en je lokt wat vrachtwagen en dan win je. Nou ja, er komt een heel heen, maar die toppers, daar komt er net bij. Het is een soort basis, hè. Er komt een heel ander in eigen kracht. Maar dan is het toch trainen met om beter te worden. Dan komt je gewoon binnen en dan begin je voor te scoren aan die gewichten en de banden. Ja, maar een beetje opwarming, hè? Is dit opwarming? Ja. Hoe je net eerst even een beetje spieren los te maken of zo? Ja, ik ben hier heen doen. Van de auto naar binnen. Ja, ik heb meer aan het etensklaas, dus ik kan meer trainen, meer uren maken in de sportscholen. Ik werk in de sportschool, dus het is helemaal op mijn afstand. Klaas, waarom is die rots even op? Wel best. Nog heel graag. Kom op. Oké. Ja. Mijn favoriete onderdeel is de deadlift. We proberen 400, maar we hebben zien hoe die daar vullen. Het record staat op 3,65. en dat is van, Jan Wagenaar van een Peri Bram. dat sneuvelt. Die sneuvelt.